Daar reageert de handel, de wereldhandel natuurlijk vrij zenuwachtig op. En dat het dan zenuwen leidt tot hoge prijzen, om zo maar te zeggen. Echt boos. Ook omdat ze hebben het elke keer over de olieprijs, maar volgens mij is de olieprijs nog helemaal niet zo hoog. En ondertussen, je ziet het wel, elke dag komen er centen bij. De benzineprijs is historisch hoog. Ook de diesel is duur, maar daarmee is net een recordbrutsen. Toch is het er bij de benzinepomp net echt minder druk om. Nou, het tankgedrag is net gelijk heel oors, want over het algemeen moet je toch naar je vrienden, kennissen, dan wel naar je werk, hè, wat er maar gebeuren moet. Dus dat heeft net direct invloed. Maar als het heel langzaam bloedt, dan gaan mensen toch iets meer nadenken, denk ik. Ja, het is verrekte hey, maar wat moeten wij er aan? Ik bedoel, zeg je het nog een keer? En wat daar rijden? €50? Ja. Was hij vol? Lang niet. Waarom gooit u hem niet vol? Ik denk standaard voor 15. Alleen ik moet steeds vaker. Ik pak wel meer de fiets. Ik heb zo'n elektrische fiets, dus dat scheelt al mooi aan. Maar dan pak ik hem wel meer. Nood de brandstofprijzen hegen binnen, gaat er ook meer accijns naar de steedskas. Die bart van elke liter nou haast €1. €88. En dat was even schrikken. Ja, normaal gesproken is het toch beduidend minder. €57,40. Hoe lang kunt u daarop rijden? Met deze auto rijd ik 1 op 10 ongeveer. Dus dan kan ik 400 kilometer rijden ongeveer. En dan is het klaar. Dan moet ik weer tanken. Tegen de prijs van €1,64. Dus een aanzienlijk bedrag. Denk je de nou ik nou om een oren auto te nemen? Ja, sowieso. En wat zal het worden? En BMW. Maar die bent toch al net zuinig? Ja, nee, dat klopt, maar dat is altijd mijn auto geweest. Ik heb voor het eerst nou eens een Mercedes gehad, nou, dat bevalt me niet.